is het donder volgens mij. Kreeg je het koud? Nee, maar er zit een sigaret van. Het was alweer zo lang geleden. Hey jongens, die poster hè? Ja. Hoe is het met onze maatschappij gesteld? Ja. Ja, ik denk dat het voor iedereen anders is. Ja, dat zeker. Nou, laat ik het zo zeggen, ik denk dat iedereen zijn visie daar anders op gericht is. En daarom vraag ik, wat is jullie visie op onze wereld? Ik vind het bakkut. Hoi! Want? Want onze maatschappij die richt zich alleen nog maar op de rijken en niet meer op de armen. Richt zich alleen nog maar op het kapitalisme en niet meer op de kleine dingetjes in het leven waar je gelukkig van kan worden. En dat vind ik wel slecht. Wat zijn kleine dingetjes in het leven waar jij gelukkig van wordt? De kleine dingen in het leven waar ik gelukkig van word. Wakker worden met mijn vrienden om me heen. Samen 's avonds lekker eten. Lekker een filmpje kunnen kijken. Misschien een biertje drinken, weet ik veel. In plaats van alleen maar chagrijnig rondrennen in je eigen huis. Omdat je de volgende dag moet werken. Of omdat je ruzie hebt met je baas. Of omdat, weet ik veel wat je van schulden hebt waar je je druk om moet maken. Waar je niks aan kan doen. Er zouden mensen nu... Ja, wat wilde je zeggen, AJ? Nee, jij eerst. Ik ervaar mezelf met meer dan genoeg problemen voor mezelf, voor anderen. En ik probeer altijd mensen daarmee uit te helpen. En toch blijft er altijd nog meer dan genoeg mis in deze wereld. En ik vind inderdaad, als we al zeggen, het is echt iedereen's eigen ervaring hoe erg de maatschappij nou dus werkelijk is. Maar ik heb het voor 15 man gezien, ik heb het nu onder andere voor 80 man gezien. Het is zeker geen groot hoopje, moet ik echt toegeven. En inderdaad vind ik zelf dat je echt gewoon door de dag in moet komen met het beste te maken. Die kleine dingetjes is echt wat het mooi maakt. Nu zijn er heel veel mensen die... er zijn ook best wel veel mensen die naar dit programma kijken volgens mij. Die nu zouden kunnen denken van ja, die jongens die zitten de hele dag misschien op een luie reet thuis. Ze hebben geen baan, ze werken niet. Wat is eigenlijk hun bijdrage aan de maatschappij? Ik probeer even advocaat van de duivel te spelen. Dat snap je wel. Dat snap ik, ja, de maatschappij, dat zij gewoon iets te klagen hebben aan tafel s'avonds bij het eten. Ja. Nee, help me eens even, AJ, want jij bent een helper, hè? Help me eens even met een antwoord op die vraag. Wat is jullie bijdrage aan onze maatschappij dan? Want als je zegt van er is veel mis met onze barkut. Daarvoor ben ik dus met zorg begonnen. Omdat ik vond dat ik als er maar niks aan gedaan wordt, doe ik er mezelf iets aan. En dat ben ik ook maar aan het doen. Alleen, er is maar zoveel wat één man kan, of wat één bedrijf maar kan. En het een beetje bevrijden van verandert het gegaan dit wel. Maar het gaat nog lang, het gaat nog meerdere jaren duren voordat de hele wereld met ons mee gaat draaien. En hoe help jij mensen dan? De enige manier hoe ik oprecht iemand kan helpen is ter ondersteuning bieden. De persoon moet het eigenlijk zelf doen, maar ik kan er alleen maar voor die zijn. Luisteren en praten? Luisteren en praten, ja. En je hebt het gevoel dat dat helpt? Dat het mensen helpt? Ik weet dat het helpt. Ik zie de vooruitgang oprecht ook. En ik vind dat fijn dat het ziet dat mensen vooruit gaat. Ik moet ook eigenlijk zo meteen dood gaan. Ik ben echt al iemand weer gaan uithelpen. En je bent net wakker? Ik ben net wakker, maar ik werd het bed gebeld en hij had een beetje gedoe met zijn vriendin. Dus hij vroeg of ik langs kon komen. Oké. En dan zit jij hier straks aan het avondeten en dan heb je in elk geval een verhaal. Ik denk later aan het avondeten, maar het komt wel terug, ja. Jongens, waar moet het naartoe met onze maatschappij? Ja, dat moet je niet aan mij vragen. Waarom niet? Ik weet niet. Ik denk dat ik geen beeld kan vormen van een perfecte maatschappij. Ik denk dat dat ook niet bestaat. Wat zou het eerste zijn wat jij zou veranderen als jij
het voor het kiezen had? Geld moet weg. Al het geld weg. En Gewoon dan? alles. En dan weer terug naar ruilen. Zoals dat Gewoon het vroeger... klein houden. Ja. Kleine communities leven. Onder elkaar ruilen. Maar geld moet weg. Dat is echt onzin. Het zou het mooiste zijn, leven in een ware utopie, maar ik ben me ook bewust van dat mensen er toch bij lange laden niet klaar voor zijn. Misschien ooit inderdaad kunnen we teruggaan naar die tijden, maar dat zal echt nog lang niet gebeuren. Hoe zien jullie je eigen toekomst, AJ? Mijn eigen. Ja. Ik zal mensen blijven helpen uiteindelijk tot ik niet meer recht op kan staan. Dat weet ik. Dit is ook echt wel mijn licht, dus dat zal ik blijven doen. En voor de rest, alles wat er buitenom komt, dat zie ik wel. Ik probeer niet veel uit te plannen. En jij? Ik hou het lekker klein. Ik ben op zoek naar een baantje. En als ik een baantje heb, dan wil ik leren lassen. Dan wil ik een bus kopen en dan wil ik gaan reizen. En dat is mijn voorlopige plan. Maar verder dan dat heb ik nog niet gedacht. Nou ja, we zijn dat was ook in Maastricht, hè? Die mensen waren al op leeftijd, maar die hadden op een gegeven moment ook besloten om met 2 kleine karretjes en een paar hondjes te gaan trekken. En wat deed hij? Hij was klusjesman. Dus hij deed overal waar ze kwamen. Ze waren al in Kroatië geweest en op de Noordkaap en weet ik wat allemaal. En hij kon ook lassen. Ja, dat is prachtig toch? Het is heerlijk als je zo vrij kan leven. Ja. Gewoon mensen helpen. Overal waar je komt. Heb jij dat wel eens dat... en nu hebben wij gewoon... Althans, we hebben een poging gedaan om aan te bellen. Ja. Het baas is wel gebleven. Ja, die lag op de grond. Hij lag op de grond hier. Maar... Jij moet ook weg? Ik moet niks. Maar je gaat. Ik ga Wat ga je doen, als ik vragen mag? winkel. Naar de winkel. Ja. Maar hoe kom je dan... Want ja, als je kunt niet zeggen van... Ik neem nou bijvoorbeeld het skateboard wat hier in de gang staat. Ja. Ik ga naar de supermarkt. En ik wil dat ruilen voor een zak aardappelen. Want we hebben het net met die jongens over de maatschappij. Het geld. Waar alles om draait in onze maatschappij. Dat is toch wel een grote boosdoener. Je zou het geld misschien gewoon af moeten schaffen, zegt jouw huisgenoot. Maar ja, Helemaal mee eens. maar dan krijg je niks meer bij de supermarkt. Er zal er ook waarschijnlijk geen supermarkten zijn. Nee, Er zal er een zijn heel er ander geen systeem voor moeten supermarkten, gecreëerd worden. Dan moet je zullen naar er de oprecht boer. weer boeren zijn. Er zullen oprecht weer gewoon heel veel bakkers zijn. En er zullen ook jagers zijn. En zullen... ja. Misschien als het wildleven terugkomt, zou dat wel een ding kunnen zijn, ja. Maar jij zou een baantje willen? Daar ben je naar op zoek? Jij wil vooral mensen blijven helpen. Nou ja, dat is ook werk eigenlijk. Ja. Ook al krijg je daar misschien geen geld voor, maar veel voldoening. En jij? Ik zou mijn eigen zaak wel willen. Wat kun je goed dan? Piercen. Goh. Dat is verrassend, hè? Gaat dat nog gebeuren? Jawel. Ja? Jawel. Zeker. Want hoe ben je nu aan geld gekomen om boodschappen te gaan doen zometeen? Uitkering. Wat zegt u? Uitkering. Oké. Helaas. Maar is de situatie voor jou dan echt zo uitzichtsloos dat je niet aan werk kunt komen als piercer? Als piercer zijnde is het heel moeilijk. Het is wel veel voorkomend, maar er zijn piercingzaken. En die trainen liever hun eigen jonge kindjes tot piercers dan dat ze iemand aannemen die al ervaren is. Dus als jij een eigen zaak zou willen beginnen, een eigen piercingzaak, dan heb je natuurlijk een startkapitaal nodig. Ja. En daar ontbreekt het hem aan. Ja, ik hoop eigenlijk dat ik dat via de gemeente zou kunnen regelen. Iets van een soort van lening zou kunnen krijgen, zodat ik mijn eigen startkapitaal mijn eigen bedrijf zou kunnen beginnen en dat gewoon levend zou kunnen krijgen. Ik speel wel even advocaat van de duivel. Hè? Als er maar mensen thuis op de bank zitten die zeggen van... Ja, maar als je nou 3 jaar gaat vakken vullen bij een of andere supermarkt... dan verdien je... Dat is misschien niet het werk wat je leuk vindt... maar dan verdien je misschien een startkapitaaltje. Dan word ik niet aangenomen waarschijnlijk. Vanwege je uiterlijk? Ja. Maar ook vanwege mijn principiële standpunten.
Is er eigenlijk wel, want jullie zitten met z'n allen onder één dak hier, is er wel plek voor mensen als jullie in onze maatschappij? Behalve in zo'n hoekje waar niemand meer naar omkijkt. Vraag ik me soms ook wel eens af. Ik ook. Ja. Ik hoef echt niet zomaar te proberen om gewoon ergens een baan te gaan zoeken. Ja, omdat je er misschien net even wat anders uitziet dan de meeste mensen. Op het moment dat je Omdat het ik me woord wat anders kraken trok, gedraag dan en- hebben mensen zo'n bepaald beeld met BMW, dan zeggen de meestal dat erop. Ik ben 2 keer geweigerd voor een baan omdat ik een kraker ben. Ja, zo Zo heet dat. Hè? via- Geen vaste woon- of verblijfplaats. Heet dat zo ook dan? Ja, Dat lees je vaak, hè? Dat heb je. En dat- Of volgens de ogen van de maatschappij heb je Dit geen is echt vaste wel woon. een Nee, want jullie vaste staan niet woon- en verblijf. geregistreerd, denk ik, als bewoner van dit pand. Toch? Ja, dat kan wel. Dus dan heb je geen vaste woon- of verblijfplaats. En dan ben je dus eigenlijk bij een sollicitatie al bij voorbaat kansloos. Nou, als je de mensen kent en het komt via ter oren van degene waarbij je hebt gesolliciteerd. En je krijgt een week later te horen, ik neem geen krakers aan, want die gaan staan waar ze willen. Terwijl het gesprek misschien wel heel goed ging. Ja, Ja. zeker. En dan word je een Ja. week later van Ja. gaat niet door, want je bent een Dat is me kraker. 2 keer gebeurd, echt waar. Maar als mensen jou een kans zouden geven, zou je met 3 handen aangrijpen. Ja. Is dat ook de reden waarom jullie dikke vrienden zijn? Jullie zitten eigenlijk allemaal in hetzelfde verdomhoekje. We hebben elkaar wel ontmoet via. Ja, ik wel, ja. Iedereen wel hier in het huis heb ik wel via iemand of iets anders leren kennen. Is het een beetje uit te houden hier? Zeker. Ja, Ja? dat Dus is heel echt prachtig. Ja, die indruk had ik al. Het is mooi te rijden, de buurt is super aardig, de mensen zijn vriendelijk, het is lekker rustig en we kunnen hier gewoon op onze plek zitten. En het is leuk dat de mensen het gewoon heel accepteren en niemand vindt het enig probleem, ze vinden Kijk. ons gewoon leuk. Een vrouw komt even wat zelfgemaakte jam aftroppen, de buurman komt wat meubels aftroppen, het is echt super aardig. Het is toch een hele andere ervaring dan als je bijvoorbeeld, denk ik, zoals ik ook kraak wat dichter op het centrum, dan gaan mensen je echt wel eruit boeien. Dus ja, deze plek is dan eigenlijk nog niet zo slecht voor jullie. Nee, we Nee. zitten Als echt basis niet slecht. voor God weet wat in de Ja, toekomst. precies. Ja, precies. We proberen er ook echt wel wat van te maken. We proberen Zijn- ook echt wel ons dingetje te doen. We zijn iedere dag bezig met klussen en reparatie en proberen het zo'n Kijk, Dat zien de mensen hier ook. Ja. Die zijn Ja. hartstikke blij dat er überhaupt iets mee gebeurt. Want het lag echt al jaren gewoon te verloederen. compleet vol met glas. Goed. Weet je, ondanks dat de deurbel het niet deed, ben ik blij dat je even de deur hebt opengemaakt.